Voor u staat een ruime Kia met plaats voor 5 personen. De aandrijving komt voor rekening van een benzinemotor en een handgeschakelde 5-versnellingsbak. Het interieur biedt aan 5 personen een zitplaats. Het comfort wordt onder meer benadrukt door audiobediening op het stuurwiel en airconditioning. Deze auto is daarbij voorzien van parkeersensoren achter, een trekhaak en dakreling. Als speciale veiligheidsfeature heeft deze Kia bovendien actieve hoofdsteunen. Daarbij wordt deze auto aan u geleverd met een BOVAG garantiebewijs. Wilt u meer weten over deze auto? Neem dan contact met ons op voor een proefrit.